Ja, beste u, deze week zitten we weer bij de vrijwilliger van de week, midden in het ziekenhuis. En ja, dan gaan we nou eens toe, dan nemen ze als Marie-Louise. Wie is het meisje? Goed. En wat vindt het John om hier te mogen zitten als vrijwilliger van de week? Vertel eens even, wat heb je toen met het ziekenhuis? Want dat is natuurlijk voor u heel erg belangrijk. Ja, zeker. Met het ziekenhuis heb ik een hele grote betrokkenheid. En dat kreeg je maar niet uit. Dat kreeg er niet uit. Nu is dat ook niet nodig. En ik ben hier eind juli 67 ben ik hier begonnen met werken. Ik heb in totaal 39 jaar gewerkt op de fysiotherapie en op de polydermatologie. En in 2013 ben ik met pensioen gegaan. Dus ik ben 88 weer opnieuw begonnen, nog eens 25 jaar gewerkt. Nou, en toen, dat moest ze dan gaan doen. Dan ben ze 65 jaar. En dan moest ze eruit hier, dat was toen zo. Nou, en toen dacht ik, nou, wat moet ik nu gaan doen? Ik verveelde me natuurlijk helemaal. En toen kwam ik eigenlijk, toen ben ik in het ziekenhuis binnengelopen en toen kwam ik in contact met mensen die in de hal zaten, die dus daar vrijwilligers begeleiden. Nou, toen ben ik eind mei 2014 ben ik toen begonnen als vrijwilliger. 11 jaar geleden. Ja, in totaal ben ik nu per eind mei 50 jaar in het ziekenhuis aan het rondrennen. Een halve eeuw. Dat is lang. Maar ik moet zeggen, ik heb geen dag gehad dat ik dacht van, moet ik nu weer gaan werken? Nooit. Ook niet als vrijwilliger. Ja, maar dan kunnen we met de prangende vraag, doe eerst met pensioen, dan heb je zo lang rondje rent. Dan zijn mensen die zeggen, nou dan ga ik eens even voor mezelf gaan doen, leuke dingen. En dan zijn die leuke dingen wat ik toch weer in het ziekenhuis. Ja, dat is gewoon door de betrokkenheid en ook dat ik het gewoon inderdaad zelf moeilijk kon loslaten. En eigenlijk dacht van, goh, ik kan hier nog wat gaan doen. En dat is gelukt, dat is me wel gelukt. En ik ben dus op de spoedeisende hulp terechtgekomen. Ja, dat is gewoon helemaal mijn ding. Als ik hier nu als patiënt kom, dan werd ik ontvangen vroeger aan de balie. Die vertellen de ludig van waar ze die keertje moest induwen, wie ze moest lopen. Als het moeilijk loopt, brengen ze zich ook nog naar de afdeling toe. Maar ik begreep dat dat allemaal in groepjes zit. Ik bedoel, die waar die vroeger aan zijn. Dat zijn natuurlijk de eerste, zeg ik altijd, de gastvrouwen en de gastmensen die het ziekenhuis vertegenwoordigen voor aan. Keurig in het blauw. Maar dan, binnen het ziekenhuis zitten ook allerhande vrijwilligers. Op de bus, en ik, deed heel moeilijk te benen, dus er werd zelfs met de weg naar de ingang gebracht. Maar doe zit dus op de spoedeisende hulp. Ik zit op de spoedeisende hulp en dat is, dan doen ze allemaal klusjes. Van takenpakketten vandoor en dat is allemaal klusjes. Ja, het belangrijkste is eigenlijk toch wel altijd de patiënt. Hij staat overal als vrijwilliger, staat hij gewoon centraal. Ja, de beste voor de patiënt. En al die andere dingen die ze nog kunnen doen, daar hebben ze dan nog wel tijd voor. Maar en de patiënt, die is soms lang te wachten op een kamer. En goed, dan kan ze een pruitje met maken, als dat mogelijk is. Dan kan ze dat doen. En de thuis willen wij zeker. Ik doe dat ook, ik vind dat ook heel erg leuk. Leuke anekdote of zo? Ja, wat ik zelf dan wel leuk vind, dan zit de floormanager, die geeft dan de opdrachten, die zit dus aan de balie en die geeft de opdrachten, geeft ook aan de vrijwilligers de opdrachten. En dan zit er die mevrouw, die ligt al heel lang te wachten. En die moet nu een boterham hebben, of moet het eten. Nou, dan ga ik er naar binnen toe en dan zeg ik tegen zo'n mevrouw, goh mevrouw, ik heb gehoord, je mag een boterham hebben. Ja, ik heb wel zin in een boterham, ik heb al zo lang niet gegeten, moet er vaak nuchter blijven. Nou, en dan zeg ik tegen een vrouw, nou, wat wil je hier hebben? Een bruine boterham? Ja, een bruine boterham. En dan zeg ik, wat wil je erop? Ja, Kees. Oh, oké, Kees. Oh, gooi boter, zeg ik dan. Dan zeg ik, oh ja, ik mag het eigenlijk niet hebben, maar doe maar gooi boter. Ja, dat vind ik dan helemaal super. Dan laat je me kapot. Ja, maar ik denk wel, die mensen die dan op die eerste hulp komen, ik ben er ook wel eens geweest, dan hebben ze dat broodje ook wel nodig. Dan is die empathie van zo'n vrijwilliger, dat is goud waard dan op dat moment. Maar dat is dan gewoon het gevoel van zorg wat ze hebben. En dat is natuurlijk, doordat ik hier heb gewerkt, ben ik er toch wel mee opgevoed met zorg. En al die mensen die hier als vrijwilliger rondlopen, die hebben allemaal datzelfde gevoel. Want die zorgen voor immers angers. Ik hoorde wel eens van die mensen en dat duidt zo goed. Als je hier binnenkomt en er is immers die even nog aandacht voor de geert.
Ik bedoel, als ik ergens in de wachtkamer terechtkom, ja, ik ben dan een bekend Emerse dan begin ik altijd te ajoren. En dan kom ik van de herspecialist af en dan kom ik naar boete toe. Ik zeg, mogen we alles eten? Ja, dan lacht het heel circus dan natuurlijk. Maar dat is ook een beetje wegduwen. Hè? Dat doen patiënt. De ene patiënt is angstig, de andere patiënt reurt zich. Ja, zeker, zeker. En de mensen vinden het ook fijn als een boet, een dokter of wat het dan, of verpleegkundige, door even binnen kunt lopen. Als het kan, dan doen we dat. Maar komt dat verpleegkundige van het verleden, komt zich dat nog eens van pas? Ja, doordat ik eigenlijk altijd met mensen heb gewerkt, vind ik dat heel gemakkelijk eigenlijk. Ja, maar die putsen zijn mensen. Hè? Dat nog. Ja, ook dat nog. nog. Ja. Maar er zijn dus, op dit moment zijn er dus 3 vrijwilligers op de spoed. 3 vrijwilligers op de dinsdag, op de woensdag en op de donderdag ben ik. Ja, en dan zijn er nog 2 dagen vrij dat er eventueel ook een vrijwilliger kan zijn. En ik moet zeggen, ze zijn eigenlijk in het hele ziekenhuis wel, hè? Ja. Zijn ze heel blij met de vrijwilligers. Ja, zijn ze gewoon heel blij met. En dat vind ik ook, kijk, als ik dus kom, zeg ik, goedemiddag, nou, en meld ik me. Nou, en dan, als ik wegkom, zeg ik altijd, dankjewel, hè. Dat is gewoon, dat is fijn. Doe even het over dat het ziekenhuis blij is met die vrijwilligers. Maar ik kan niet zeggen dat de patiënten, en dan spreek ik vanuit de andere kant van het ziekenhuis, ook heel blij zijn met die vrijwilligers. Want het zijn gewoon toppers die wat hier rondrennen. Nou, ik wil het niet nu verdrijven, maar we zijn wel... Ja. Zo'n 50 jaar in dat ziekenhuis verbonden. Yvonne gaat Italië een busje bloemen geven. Ja, en de bloemen die hebben we vrij klaar. Die gaan dat Yvonne even aanrekenen. Die bloemen. En dan ga ik even met Yvonne praten. Dan ga je zo aan deze kant zitten. En dan ga ik met Yvonne even praten van... Ja, du bent dus de vrijwilliger van de week. Dat wil nog wat gaan zeggen, of niet? Dat is al... Ja, had ik nooit verwacht dat ik dat ooit zou weren. Hè? Maar vind ik wel leuk. Du komt uit de kampioenenwereld. Dus du kan af en toe wist zoals vroeger. Uit de Zwift niet. Voor de mensen die dat niet weten. Vroeger werd de Zwift zo druk landskampioen. Wat nu de Tigerzoon 2 keer pas. Dat heeft Zwift 10 keer gedaan. En Wim speelde in het eerste team. Dit meisje. Dat was een topper toen de tijd. Maar we speelden met 3 zussen in het team. Hè? Ja. José, Margot en ik. Ja, je hoeft heel familie niet bekend te maken, maar ik weet wel dat ze zo'n kleintje was, maar een geweldige handbalster. Waar een Dux uit kan kijken. Pak de bloemen erbij. En die gaan van deze bloemen, die komen van deze, maar van aan de Statie, hè. Die heeft elke week een schone bosse bloemen. Dankjewel Marie-Louise voor alle inzet. En we zijn heel erg blij met u als vrijwilligers. Ja, en eigenlijk is het ook voor alle vrijwilligers in de ziekenhuis alle vrijwilligers. Dat bedoel ik. Dat ga je doen. Dat is eigenlijk de rode draad van alle vrijwilligers. Zit ik even aan de kant in de tas, dan ga ik even... Ja, zit ik er rustig bij je? Ja. En val in als ik soms geen fout zeg. Ja, en dan gaan we over de vrijwilligers spreken. Ja. Hier zit zal ik zeggen, de coördinator van de vrijwilligers. Ja. Je komt uit de Roggels, of in ieder geval Dijk van de Maas, had ik al begrepen. Dus je kan dialect blijven spreken. Ja. Vertel Gerens over wie werd dat die allemaal gehandeld? We hebben op het moment zo'n 235 vrijwilligers hier rondlopen. Op verschillende afdelingen. En wat straks al benoemd is, op een parkeerplaats rijd je al de golfkar rond. Die de patiënten die minder mobiel zijn naar binnen haalt. In de hal hebben we vrijwilligers staan waar Frank er einde van is. Om de patiënten op te vangen, te helpen met de aanmeldzuilen. Als het nodig is om naar een afdeling te brengen. We hebben eigenlijk door het hele ziekenhuis, ook op de afdelingen zelf, bijvoorbeeld de maag-darm-leverafdeling of de B1 EOA, de opnameafdeling. We hebben een hele grote groep het intern patiëntenvervoer in het ziekenhuis, die de patiënten vervoeren met de bedden of een rolstoel voor een onderzoek. Op de polies hebben we vrijwilligers zitten, we hebben TIA-begeleiders. Ik denk dat ik het zo wel bijna heb gehad. Ik hoop dat ik niemand vergeten ben. Maar ook die ik vergeten ben, ik omarm ze allemaal. Als je immers vergeten zit, we gaan de website nemen. En dus als mensen denken, God heeft die immers vergeten, dan gaan ze even op de website kijken en denken, hey, die heeft ze niet genomen. Welke website is dat voor die vrijwilligers? Ze kunnen zich, als er vrijwilligers zich willen aanmelden, dat kan altijd via de website van het Laurentius. Daar kunnen ze een belangstellingsformulier vinden. En als ze dat invullen, komt dat automatisch bij ons terecht. En misschien leuk om te vertellen, we gaan binnenkort starten met een nieuw project op de polycardiologie. Daar kom je een vrijwilliger te zitten om patiënten te woord te staan. Eigenlijk de schakel tussen de patiënten en de verpleegkundigen en artsen. En we willen in het najaar gaan starten in het Driese paviljoen
om de ook vrijwilligers neer te zetten die de patiënten kunnen helpen die doorkomen. Dus als mensen nog interesse hebben, die zijn altijd welkom. Maar je noemt het Driessen-paviljoen, maar toch niet meer als Driessen-paviljoen, als Laurentius ziekenhuis. Nee, het werd straks gebruikt. Er komt een stukje van de röntgenafdeling. Er zitten nog de bedrijfarts. En als die mensen binnenkomen, dan werden die door de vrijwilligers te woord gestaan. Die werden gewezen hoe ze heen moeten. Het hand- en spandiensten, een beetje conciërgewerk. Ja, nu snap ik dat allemaal, maar ik zou zo vrijwilliger kunnen zijn, maar ik zou niet weten wat Frank allemaal voor bagage heeft, of wat andere vrijwilligers voor bagage hebben. Krijg die er nog een opleiding in of zo? Nou, er volgt altijd eerst als ze komen een kennismakingsgesprek en dan kijken we wat het beste past bij een vrijwilliger. En dan werden de vrijwilliger ingewerkt door een andere vrijwilliger. Dus hij krijgt alles te zien wat bij zijn taken hoort. En Frank bijvoorbeeld, die helpt ook met om andere nieuwe vrijwilligers weer in te werken. Oké, ja, maar kruisbestuiving, het doorgeven van de kennis, de expertise doorgeven aan die opvolger. Maar dat zijn natuurlijk allemaal over het algemeen mensen die al wat levenservaring hebben. Hè? Die zijn niet in een vrijwillige storm van 8 en 19 jaar. Of toch wel? We hebben periodes gehad in de zomerperiode bijvoorbeeld dat er jeugd kwam die dan hier vakantiewerk wilde doen. We hebben ook jongere dames gehad die hier met hebben gelopen een jaar lang, omdat ze daarna medicijnen gingen studeren. Dus dat staat gewoon heel mooi op hun cv. En die dan één keer in de week vrijwilligerswerk komen doen. Ja, en dat is hartstikke leuk om af en toe ook jongeren in de groepen te hebben. Wat geweldig allemaal. Als je het dan bedenkt dat ik vroeger als buur die in de school ging in het Romeunse veld. En het ziekenhuis maar een klein ziekenhuis was. En ik zie wat die allemaal de laatste jaren is ontstangen. En op welke fronten dat we ook nog leader zijn. Ja, en dan een dikke compliment. Maar dan hebben we die vrijwillig. Wat heb je nu, Frank? Ja, doe als ervaringsdeskundige ook binnen zeggen. Hè. Doe zelfs een beetje door van die ervaring. Wat is vrijwilligerwerk bij het ziekenhuis? Dat voelt als je in een warm bad komt. Hier. Ik was gepensioneerd per 1 januari, althans ik ging met vroeg pensioen. En ik denk, ik loop me niet dat ik de ganse week in de gaat val. Dus ik heb me aangemeld hier bij Yvonne. En ja, ik ben van beroep uit, vanuit mijn vorige werk en de verbinder geweest. En dat vind ik heel druk. Hier komt ze, als in het ziekenhuis komen mensen niet voor plezier, duk niet. En dan is er altijd wat stress en altijd wat, op mijn auto geparkeerd, heb ik al een keertje, waar moet ik naartoe? Mensen geruststellen. En mensen rondbrengen en loesteren. Vooral loesteren en een keer af en toe een grapje maken. En dan ja, dat is wat ze door van trucries, ja, dat is fantastisch. Dat zijn de mensen gerustgesteld. Dat is eigenlijk uw taak. Uw taak is eigenlijk gastvrouw, gasman, man te zijn. Om die mensen in ieder geval een stukje te bedaren als ze in het ziekenhuis komen. Door die 3 deuren her. En dan stoort je er alle. Ja. En dat is ja, een gesprekje, een klein gesprekje. Kan ik ook helpen, vooral zelf nog te doen. En daar kreeg ze de reactie van, fantastisch bedankt meneer dat je me ons zo goed geholpen hebt. Daar doe ik het voor. Wat je aan toe te voegen? Nee, helemaal niks meer. Ja, dan kom ik hier bij deze jonge dame de praktische en mooiste vrijwilligers van de week. Maar voor deze week hebben we. Nou ja. Ja, daarom ja. Is maar een week dan, is goed, is prima. Nee, ik heb niks toe te voegen. Ik vind het helemaal prima wat ze je allemaal hebben verteld. Ik vind het echt heel schoon. Ja. Dan kan ik alleen toevoegen dat deze 2 mensen, en deze mevrouw is de coördinator, maar deze 2 mensen symbolisch zijn voor al die vrijwilligers. 234, heb je goed gehoord. 234 zijn er nog steeds mensen die vrijwilliger willen weren. Zorg dat je je aanmeldt via het aanmeldformulier op de website tegenomen is. Want het gaat niet om deze 2 vrijwilligers, het gaat om die allemaal. Vrijwilligers hebben we nodig, woorden ook. En dan heb je toevallig bij je in de buurt een vrijwilliger. In het ziekenhuis zijn we nu geweest, maar ergens anders. Laat het dus weten, we komen weer langs. En we zitten de vrijwilliger in beeld. Hé dokter. We zitten de vrijwilliger beeld, kwam toevallig mijn specialist voorbij. Dat is natuurlijk wel hartstikke leuk dat hij jou er rondrent. Maar heb je een vrijwilliger, bel ons, laat het dus weten en we komen langs. Heb je er zeker een wie deze, een fantastische 50 jaar verbonden aan dit gebouw. Aan Lorang, zag er weer vroeger. Hè? Lorang, een Laurentius ziekenhuis. Vroeger in de verpleging en nu al 11 jaar vrijwilliger op de eerste hulp. Bedankt Yvonne. Frank, bedankt.
Ja, en Dick ook bedankt voor alles wat ze ons bezorgd hebben. Hè. We zien ons bij de volgende keer bij dit programma Vrijwilliger van de Week. Perry, bedankt weer voor de opnames. Heel. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn Heerschap en Bakkerij Heerschap. 365 dagen per jaar ambachtelijke en verse producten van Bakkerij Heerschap. Verkrijgbaar bij de Albert Heijn Heerschap supermarkten in Roermond.